Trained immunity valt te vergelijken met het gaan naar de sportschool. Als je dat vaak doet, word je er beter in. Het aangeboren immuunsysteem kan ook worden getraind. Bij een tweede prikkel reageert het dan beter. Echter, trained immunity kan ook te veel aanstaan, als er te veel getraind is. En onze hypothese is dat bij ME/CVS dat wel eens het geval kan zijn. Trained immunity komt voor bij de cellen van het aangeboren immuunsysteem. Maar ook andere cellen in de huid of in de longen kunnen worden getraind. In ons project willen we onderzoeken of hersencellen getraind kunnen worden door het toevoegen van stoffen uit het bloed van ME-patiënten. Dit gaan we doen in een celkweek van hersencellen die we al in kweek hebben. In bloedcellen kunnen we zien of het immuunsysteem geactiveerd is en in de vloeistof van het bloed kunnen we dat ook onderzoeken. Of dat verschilt met de mate van ernst van ME weten we nog niet. Maar door uitgebreid onderzoek van bloed en bloedcellen te doen, hopen we daar meer inzicht in te krijgen. Zeer ernstig zieke ME-patiënten kunnen in ons project als Patient Research Partner meedoen, omdat wij online meetings organiseren. Verder is het heel belangrijk dat deze patiënten ook bloed doneren aan de NMCB Biobank. Daarvoor wordt speciaal bij hun thuis bloed afgenomen. Zonder dat bloed kunnen wij ons onderzoek niet doen. Ik kan niet direct één ontdekking noemen, maar er zijn veel artikelen uitgekomen de laatste jaren over ME. En zelfs als je er naar kijkt, is er een verdubbeling van het aantal de laatste 5 jaar. Dit geeft aan dat er veel onderzoek in de wereld wordt gedaan. Echter, een heleboel onderzoeken moeten ook nog door onafhankelijke andere onderzoeksgroepen bevestigd worden. Als ik kijk naar mijn eigen onderzoek bij Sjögren en het vinden van verhoogd interferon bij deze patiëntengroep, dan ben ik zeer hoopvol en blij dat er nu een trial loopt waarin Sjögren-patiënten worden behandeld met een blokker van interferon. We hopen dat we als we ME-patiënten ook in subgroepen met specifieke immuunhandtekeningen kunnen indelen, dat deze patiënten ook weldra behandeld worden met een specifiek medicijn wat aangrijpt op deze immuunhandtekeningen.